Vertel ons, wat voor lekkers heb je voor ons eigenlijk? Of waar moeten we naartoe? Yokomi Sushi Pizza en Pasta is een nieuw restaurant in Palm Beach. We zitten recht tegenover de gasstation Citgo. Ja? We hebben, onze specialiteit is sushi, maar we hebben ook een woodfire pizza oven. Woodfire pizza. Ja, is echt heel lekker. Thin crust. Heerlijke pizza's. En we hebben ook pasta. We hebben een beetje van alles wat. Als je geen sushi lust, dan kan je nog steeds bij ons terecht voor pizza en pasta. Zo, het is voor de hele familie. Oké. En welke dagen zijn jullie open en van hoe laat tot hoe laat? Oké, voor lunch zijn we open van dinsdag tot zaterdag. Van 11:30 tot 2:30. En dan voor dinner zijn we open van 5 uur. Van dinsdag tot zondag. Van 5 uur 's middags tot 11 uur 's avonds. De keuken is ook gewoon open tot 11 uur 's avonds. Dus pizza hebben we pas vanaf 5 uur. Dus alleen voor dinner. Het is... maar pasta en sushi hebben we... Pasta en sushi de hele dag door. Ja, voor lunch en dinner. Ja, Welke is de bekendste sushi? Bekendste sushi, hier op Aruba houden mensen veel van de hot rolls. Dat zijn rollen die compleet gefrituurd zijn. De Yokomi roll is heel erg bekend. We hebben een heerlijke Venezuela roll dat is met platano erin. Het is echt heel lekker. Loco roll special. Loco roll? Ja. En onze... Dat is voor wat loco mensen? Die zijn heel veel op Aruba. Maar die zijn Alex gaat die proberen, hè? Alex, kom maar proberen. We hebben ook heerlijke koude rollen uiteraard. We hebben een rol, dat is een Amsterdam rol. Dat is met lomito overheen met truffel. Is echt een heerlijke rol. En we hebben verschillende dingen die heerlijk zijn om uit te proberen. En welke is de favoriete pizza dat jullie hebben dan? Favoriete pizza? Ik denk de standaard pepperoni pizza. Ja. Dat is voor iedereen de bekendste. We hebben ook een heerlijke Yokomi Frutte de Mare pizza. Yokomi Frutte de Mare? Yokomi Frutte de Mare is... Wat kunnen we daarop verwachten? Ja. Lekkere mosselen, shrimp, squid. Zo is allemaal lekker. Fancy. Heerlijke pizza. En hoe groot is de pizza? Zijn is het echt gewoon voor één persoon? Of? Ongeveer 12 inch. Voor mij, ik eet 2 stukjes, maar voor een grote man zoals jijzelf, die kan wel een hele pizza op. Ik ben groot dan. Een grote sterke man. Hey, compliment is dat nog. Aha. Maar dan moet ik 2 eten? Ja. Je kan er 2. 2 pizza of 2 stuks? Oh, 2 stuks. 2 pizza's. Hebben jullie ook salades of ja, we hebben ook salade. We hebben lekkere salades die sushi gerelateerd zijn. Zoals de dynamite salad, wakame salad. We hebben ook caprese salad. We hebben heerlijke uiensoep. De uiensoep is echt heel lekker. Ja? We hebben heerlijke vissoep. Ja. Zo, we hebben een beetje van alles wat. Zo, en alles is homemade. We maken alles. Oh, echt? Lekker. Ja, dus als je geen sushi-lover bent, kan je pizza of pasta eten. Maar jullie hebben ook gewoon soeps en salads. Exact. En you can't forget the dessert. Dat hebben jullie ook nog. We hebben een dessert, dat is echt out of this world. Dat is met chocola. Dat is een Magic Oreo roll. Dat is in de vorm van een rol, van een sushi roll. Maar er zit een mixture van een soort pasta van Oreo koekjes in. Oké. Aardbeien, banaan. Het is echt heel lekker. Het is een delight. En ik zag ook dat jullie open zijn voor ontbijt. Nee, ontbijt zijn we mee. Oké, dus dat is dan helemaal gestopt. Ja. Oké, dus lunch en dinner. Lunch en dinner, yes. Perfect. Ik zie dat jullie ook een Nutella pizza. We hebben ook een Nutella pizza, Oh my inderdaad. God. Dat is voor hem. Ja, met Nutella. En chocolade. Alles van Als je chocolade. voor chocolade. Ja, Dan moet je sowieso de Oreo roll komen proberen, uiteraard. Maar de Nutella pizza is ook heel lekker. Het is gewoon een pizza met Nutella. Je kan kiezen met aardbei, bananen of allebei. Is echt heel lekker. Ja. Zo 11:30 moet ik daar zijn. 11:30 kom je Ja. bij ons een lekkere dessert eten. Dessert eten en roos, maar pizza is tot 5 uur, toch? Pizza begint om 5 uur, ja. 5 uur. Exact. Lekker.
Dan zullen we daar zijn. de Nutella pizza kan ik wel vanaf 11:30. Die die kan je. Nee, Maar daarom ja, hebben we de Magic Oreo roll. Ah, oké. Dus je ja. kan de Magic Oreo roll komen Zie, was eten. het een pizza? hè? Kunnen we Zeker. ook bestellen, eventjes bellen en dan We hebben- eventjes ophalen? Jullie Is het mogelijk? delivery? We hebben take-out, delivery. Ja? We werken samen met een paar independent companies die delivery voor ons doen. Ja, we hebben van alles wat. Dus Wat is het nummer? het nummer van ons is 5656806. Zo, 5656806. Perfect. Yes. Ja, we hebben ook specials en specials voor early birds van 5 tot 7 elke dag. Van dinsdag tot zondag hebben we early bird menu voor mensen die vroeg willen dineren. Dat is een 3-course dinner voor $30. We hebben vanavond hebben we iets heel speciaals. We starten vanavond onze Ladies Night. Ja, ik Ladies zie night. het. Ja, we hebben van 5 tot 7 hebben we dollar to Florine voor de drinks. De hele avond hebben we een special voor een sushi. Dat is je krijgt een appetizer van 3 lumpiaatjes, een roll en je krijgt een gratis glas bubbles voor $17. Goed, heel Wauw. goed. Ja, dat is heel Ja. goed. En dit is dan elke woensdag gaat dit zijn? Elke woensdag gaat dit zijn. Oké. Elke woensdag. Tjara, wat in, hè? Ladies, voor de ladies. We hebben Ja. Ladies Night elke woensdagavond. En van 5 tot 7 is happy hour voor drinks. En dan de hele avond is de special van $17 voor de sushi. Nou, nice. Alex, ik kan alleen gaan als je Nee, Alexa wordt. ik mag niet gaan. Alex, hè? Het is alleen maar ladies. Ik breng een project voor je je. mag mee, maar Ja, mag om mee? te kijken hoe ze eten. Je kan altijd natuurlijk Maar- de Oreo Hij kan bestellen. betalen, dat kan Hij hij kan doen. betalen, Ja. ja. Daarom mag Ja. je mee. Maar ik Hij mag, moet heel veel dingen betalen Ja. vandaag. zodat mannen mogen ook eten dan. En Ja. drinken. Ja, je mag wij- eten. maar wij Alleen krijgen- geen wat- special voor de Oké. mannen. Oké. Goed zo. Oké, goed. Niet goed, maar goed. Wel, bedankt dan. Wacht. Ja, Wat is het? heb je een vraag? Waar zitten jullie? Waar zijn jullie adres? We zijn located in Palm Beach 4Q. Dat is in Noord. We zitten recht tegenover de gasstation Citgo. Oké. Ook nog een heel belangrijk dingetje voor alle locals onder ons. We hebben 10% discount voor alle locals op het reguliere menu. Zo, Ja. niet voor de specials, maar op het hele menu hebben we 10% discount voor locals. Oké. Awesome. Tremendo. Bedankt dan. Yes, dankjewel. We Is de, zullen rol, zeker is de langs- rol weer wat goedkoper? De Magic Oreo Zie? roll. Ik ga vandaag. Nee, wij gaan vandaag. Nee, ik ga alleen. Wij gaan Ik vandaag. ga alleen. Ja. Oké, dank je toch? Yes, dankjewel. We Graag zullen gedaan. zeker langskomen een keertje bij Yukomi Sushi. Dus si bosa que manda un order, bosa para lunch of dinner, bosa passa aqui na 5656806. Anto pasa busca bo sushi, bo pasta para lunch, anto for the 5 bosa pa pizza tambe.